Houdt de politie eigenlijk meer jongeren aan die met een mes op zak lopen? Ja, daar maken we ons ook wel echt zorgen over. Als je kijkt naar de leeftijdscategorie 12 tot 18 jaar, dan zie je dat jongeren vaker betrokken zijn bij steekincidenten en dat we ze ook vaker aanhouden. Je ziet echt een stijging de afgelopen jaren waar het bijvoorbeeld gaat om verboden wapenbezit. Nou, we komen dit soort messen tegen, van een klein keukenmesje tot echt grote exemplaren. Het NFI, het Nederlands Forensisch Instituut, heeft een messendatabase opgericht. En daardoor is ook te zien dat vooral jongeren steeds grotere messen op zak hebben. Nou, we zien messen met zaagkartels, kapmessen en ook de zogenoemde Rambo-messen. Nou, die tref je echt niet aan in een keukenla. Dat zijn echt zwaarden van soms meer dan een halve meter lang. Nou, je ziet in Vroomshoop ook iemand met zo'n groot mes rondlopen. Ja, dat zijn wel echt zorgelijke ontwikkelingen. Ja, en politieagenten op straat zien ook dat jongeren het steeds normaler lijken te vinden om met een mes de straat op te gaan. Dat is natuurlijk ontzettend gevaarlijk en ook niet iets wat we normaal moeten gaan vinden. Want als je een wapen op zak draagt, ben je ook sneller geneigd om dat te gebruiken. Ja, en daarbij ben je gewoon hartstikke strafbaar. Als je het puur hebt over het bezit van messen, dan varieert dat. Ja, afhankelijk natuurlijk van de hoeveelheid messen, ook van een geldboete tot werkstraffen ook. Maar het gevaar en waar natuurlijk ook de hogere straffen op staan, dat zit hem nou juist in het gebruik van die messen. Hè, voor bedreigen, voor insteken op personen. En dan heb je natuurlijk over totaal andere straffen die daarvoor opgelegd worden. Het enkele bezit van een mes, en als dat de eerste keer gebeurt, je bent nog niet eerder gepakt met een mes, dan staat daar doorgaans ofwel een geldboete op, ofwel een werkstraf. Waar we ons zorgen om maken is dat jongeren vaak vanuit de gedachte van zich veilig voelen, toch maar een mes bij zich dragen en daarmee niet alleen degene die ze uiteindelijk mogelijk steken in een conflict, dus het leven zuur maken, maar vooral ook zichzelf in de problemen brengen met dat soort feiten. En daar maken we ons wel zorgen om.